Op één bal zijn er gewoon 1000 mogelijkheden hoe je die bal kan spelen. Het is natuurlijk een hele snelle en zware sport. Olympische Spelen zou heel mooi zijn. Dat is mijn droomdoel eigenlijk, Olympische Spelen meedoen. Stellan Smit maakt het geen geheim van zijn ambities. Hij wil heel gaan voor een carrière als tafeltennisser. Trainer Terry Schaffers van het Nederlandse tafeltennisbond begeleidt hem daarbij. Neven Schaffers steekt Stellan met kop en schouders boven zijn leeftijdsgenoten uit. In Nederland is hij nummer 1. Is hij de allerbeste in zijn leeftijd. Daarom speelt hij ook soms al in een hogere leeftijdscategorie mee. En daarom speelt hij bij de competitie niet meer bij de jeugd, maar speelt hij bij de senioren mee. In de 1 na hoogste divisie van Nederland. Snelheid spelen, kom. Als volwassen man wil je vanzelfs net verliezen van een jonkje van 14. Stellan merkt dan ook dat zijn oudere tegenstanders er echt op baan binnen om van hem te winnen. Nou, meestal willen ze allemaal niet van me verliezen, nee. Zijn ze bang? Nou, misschien. Maar ze vinden het in ieder geval niet leuk om te verliezen van mij. Ik speel ook met een teamgenoot en die is nu 16 geworden. En die won een keer van een man en die sloeg zijn hand kapot. Had hij zijn hand gebroken. Omdat hij boos was dat hij verloor. Hij had er zichtbaar lol in. En dat maakt ik, want als je haast alle dagen maar je sport dwaande binnen, moet je er wel aardig iets aan ha. En dat had er, want het speeltje verveelt Stellan neer. Nou, er zijn zoveel mogelijkheden en het gaat zo snel. En ja, het is eigenlijk het is zoveel mogelijkheden dat het nooit saai is. Op één bal zijn er gewoon 1000 mogelijkheden hoe je die bal kan spelen. Stellan had het enthousiasme voor het tafeltennis net van een vreemde. Hoyt Huub is trainer bij Appelskeer en hij maakt hem, tegemoet met zijn tweelingbroer Marijn, warm voor de sport. Marijn blijkt ook een aardig baltje slaan te kennen. Ja, Marijn heeft heel veel gevoel. Dat is echt, hij heeft wel het meeste talent qua gevoel. Maar ik doe er iets meer voor en ik train meer. Met zo'n tafeltennis en de tweelingbroer is er natuurlijk maar één vraag. Ja. Wie is de beste? Hij wel. Ja, toch hij wel? Ja, hij wel. Ja, waarom is hij zo goed? Hij traint veel meer dan ik. Ja, hij heeft wat meer potentie erin om door te gaan. En hoe kan dat? Nou, ik heb gewoon niet zoveel zin in om steeds zoveel te trainen dus. Stellan had dat wel, maar die had dan ook goed voor eigen waarom hij het docht. Ja, omdat ik graag wereldkampioen wil worden natuurlijk. Ja. Maar dat is makkelijker zijn als dien, want Nederland is bepaald geen tafeltennisland. De concurrentie uit andere landen is enorm en er is één absolute grootmacht. De Chinezen. Ja, die worden vanaf een 5e, 4e worden soms al uit huis gehaald. En die trainen dan 100 keer per week of zo. En die staan nu ook 1 tot en met 4 van de wereld. En dan, ja, dat is heel moeilijk. Om de Chinezen op termijn toch te verslaan, pakken ze het serieus om. Zo maakt je Stellan en zijn trainer gebruik van videoanalyses en docht hij ook een extra krachttraining. Het is natuurlijk een hele snelle en zware sport. Het gaat niet gemakkelijk, je moet er echt voor werken vaak. Dus. En daarom is die krachttraining ook zo belangrijk? Ja, om de bal met meer kwaliteit, meer snelheid te kunnen spelen. Hoe lastig het ook wordt, Schaffers zoekt mogelijkheden voor Stellan om zijn dromen waar te maken. Als je die ambitie hebt en je werkt er heel erg hard voor, dan kan het. Want we hebben het gezien in Nederland bij een van de meisjes, Brit Eerland. Die is ook Europees jeugdkampioene bijvoorbeeld geworden bij de junioren. En ja. Olympische Spelen? Olympische Spelen zou heel mooi zijn. Dat is mijn droomdoel eigenlijk, Olympische Spelen meedoen. Eigenlijk is dat je droom? Dat is mijn droom, ja. Daarvoor zullen nog heel wat baltjes slaan worden matten. En waar het baltjes voetslacht, mat ze ook weer oprommen. Nou, gaat hij weer.